Zo'n 350 nabestaanden binnen op de nationale betinking van slachtoffers van geweld in Wolvengeer Houkaan. In de tenten van het gemeentehuis is een speciale bijeenkomst voor haar te organiseren. De betinking is belangrijk voor het nabestaanden. Ja, ik weet niet. Voor mij betekent dit zoveel. Dat is de samenhorigheid, denk ik. Ja, dat we allebei met elkaar. Maar thuis heb je ook veel steun van Jawel, maar, familie en vrienden. Ja. En, zeker. Maar dat zeggen is dan ook, anders. want dan zeggen ze, oh, het is er alweer 2 jaar geleden. Ja. Nee, voor mij niet. Voor mij is het nog gisteren. Nog vandaag. De deelnemers roemen mij een 400 meter lang lint door het centrum van Wolvengeer en daarop zien de naam van geweldslachtoffers. Het is zo dat het elk jaar in een andere provincie wordt georganiseerd. En in die provincie moeten dan mensen het zelf oppakken om dat te gaan doen. En ja, hier hebben we dus de nabestaanden van mevrouw Kleinstra gekozen om het te organiseren. En vandaar dat het in Wolfga is. De schoonzus van de voormalige Ida Kleinstra kwam zelfs ik ontwut. Ik ga erin vertellen wat het verdriet met mijn broer heeft gedaan. Dat de kinderen hun moeder missen. En ik doe dus een oproep aan de daders die op dit moment nu nog zwijgen. Want ook mijn broer heeft dus een onopgeloste moordzaak. Een van de 1000 onopgeloste moordzaken in Nederland. En daar wil ik ook graag wat aandacht voor vragen.